mensen, top dat jullie kijken. Welkom bij deze nieuwe werkplaatsvlog. Gezellig, kijk eens wie er is. Morgen. Goedemorgen Paul. Morgen. Ja, goed dat je er bent jongen. Ja, leuk om weer hier te zijn hè. Dus, ja, super, super. Ja, ik ben gisteravond echt nog tot laat bezig geweest. Mensen vragen zich wel eens af waarom dat projecten onze tijd stil liggen. Ja, dat heeft er gewoon mee te maken. Er moeten onderdelen geregeld worden en dat is allemaal niet recht van de plank. Soms is dat best wel lastig. Nou, heb ik hier bijvoorbeeld dus de zwaaiklep van de DAF, van de kraan. Dat is de centrale doorvoer. Dat is waar de slangen aan zaten. Dit is eigenlijk, deze komt daarin. Hier zitten slangen aan en hier zitten slangen aan. Die onderdelen kunnen draaien ten opzichte van elkaar. Zo kan die kraan draaien zonder dat de slangen in de knoop gaan. Nou, de nieuwe slangen die komen er binnenkort allemaal aan. Dus dat is geweldig, want dan kunnen we dit hele ding gaan opbouwen. Ja, we bestelden Hydrauliek 24. Handige site trouwens. We kunnen echt gewoon slangen samenstellen. Gewoon op lengte, koppelingetjes gewoon in een drop-down menu selecteren. Laten we binnenkort even zien. Dat is wel, dat werkt super. Maar die komen eraan. Maar er zijn nog een paar onderdelen die we nodig hebben voordat we de boel in elkaar kunnen gaan zetten. En eentje daarvan heb ik hier in mijn hand. Het is een kering. Eigenlijk gewoon een standaard onderdeel natuurlijk. Kan je zo bestellen, dat kost een paar euro. Behalve dan als ze gewoon van die eigenwijze rare maten gaan gebruiken allemaal. Dan wordt het allemaal in één keer een stuk minder makkelijk. Nou, waar hebben we mee te maken? Voor degenen die het willen zien, je kunt even pauzeren. Maar dit zijn de maten waar we het over hebben. Ja, het zijn natuurlijk eigenlijk inchmaten. Ja, je ziet het al, het zijn geen mooie ronde maten. Normaal gesproken zou het mooi 120 keer 150 zijn waarschijnlijk of zo. Maar in ieder geval gewoon maten die gewoon mooi op nul eindigen. Maar dat is hier niet het geval. Oké. Ja, als jullie deze video zien en iemand had een geweldig advies om toch de juiste kering te vinden, dan denk ik dat we er op dit moment al niks meer aan hebben. Maar misschien ook wel, want we lopen eigenlijk tegen de vakantie aan. Dus binnenkort lopen we helemaal bij met de video's. Dus dan is dat probleem ook weer opgelost. Ik zou zeggen, zet vooral je adviezen dan nu onder in de comments. Want misschien hebben we er nog wel iets aan. En anders dan voor de volgende keer. Nou goed, voor deze kering, die is er al uit. Maar er is nog een kering. Even kijken. Oh, die zit hier. En ik verwacht van hetzelfde laak een bak. Kijk, ook zo'n blikken behuizing. Is op zich niet heel slecht. Ik denk dat we die maar eens gewoon moeten laten. Dan misschien zweet hij een beetje, maar dan moeten we er af en toe een keer een doekje langs halen. En dan roest de boel ook niet, toch? Die laten we gewoon. Hier moeten we nog het een en ander gaan demonteren. Dat is een stuk van de Hilux. De Hilux puzzel wordt groter en groter. Ja, deze moeten we nog even uit elkaar zien te halen. Of we moeten ze gewoon zo in deze hoedanigheid stralen. Want dat zou natuurlijk ook kunnen. De draagarmen waren ook in totaal te koop, zag ik wel. Maar... Weet je ook wat ze kosten? Ja, 90 euro per stuk. Ja, je zult niet in Duitsland gekeken hebben. Nee, dat niet. Dat is nog een overweging natuurlijk. Maar volgens mij zat daar dit in en het zat ook die verzekerkogel erin. Ja, gewoon in geheel stralen is natuurlijk ook gewoon een optie. Hè? Laten we er gewoon aan gaan beginnen. Paul, wat wil jij gaan doen? Wil jij deze eruit gaan persen? Ja, dat wil ik wel. Dan moeten we eigenlijk een buisje hebben die hier overheen past. Deze die kan eronder. We kunnen eerst zo een keer persen en dan hierop persen met die buis dat hier al een stuk uitkomt. Mm-hmm. Very good. Dan ga ik kijken naar zo'n fusee-stuk. Kijken of we die ook verder uit elkaar kunnen krijgen. Bakje met van alles erin hè, wat we moeten vervangen. Kijk, hier zit deze rol bij. Nou, deze hoeven niet vervangen te worden uiteraard. Deze rubbers allemaal wel. Die ook. Deze ook, zie je. Dus even kijken. Een vrijloopnaafje. Van Harry.
Ja? Ja, ja, ja. Die dat ik nog wat gebakken, dus... Dat was te denken. Je bedoelt die de Borg splitpan? Ja. Daar hebben we hem al. Come on. Ja, deze. Ja, zo'n vrijloopnaaf. Dat is heel goed om er alsnog op te zetten als je die niet hebt namelijk. Dus als je nou zo'n oude pick-up hebt, kijk even voor bij die wielen. Of dat daar inderdaad zo'n, of een autolocker of zo eentje zit met zo'n knopje. Het grote voordeel daarvan is, dat scheelt je echt een heleboel brandstof. Kijk, je kunt je voorstellen, als het grootste deel van de tijd, dan rij je gewoon in tweewielaandrijving. Dus dan zijn alleen de achterwielen aangedreven. De voorwielen zijn dan niet aangedreven. Maar je hebt natuurlijk voor wel aandrijfassen. En een differentieel en een kardanas na je versnellingsbak. En dat moet allemaal ook ronddraaien. Dus op het moment dat je aan het rijden bent, dan drijven eigenlijk jouw voorwielen. Die drijven heel jouw vooraandrijving aan. Dus en die steekassen die er zitten, en het differentieel en die kardanas. Daar moet allemaal mee ronddraaien. Dat kost gewoon energie. Dus daarom zit hier een, ja dat zijn van die lockers zijn dat. Kijk, je ziet het. Er staat 4x2, 4x4. Kun je 4x4 gewoon uitzetten. En wat er eigenlijk gebeurt, hij ontkoppelt simpelweg je steekas van jouw wiel. Eigenlijk, dat is wat er gebeurt. Dus op het moment dat je deze op 4x2 zet en je bent gewoon aan het rijden in tweewielaandrijving, staan jouw steekassen dus allemaal stil. Die hoeven niet mee te draaien. Het scheelt je echt een boel, ja, dat moet je niet uitvlakken. Ik had op een gegeven moment ook een Hilux die... Dat is al een tijd geleden, alweer een andere was daar. Maar dan had ik, was ik een keer vergeten die dingen op 4x2 te zetten. En ik reed op de snelweg. Dat ding ging gewoon niet harder dan 110. Ik denk, is dat toch mee? En hij is zo langzaam. Ik denk, we eerst gaan aan de hand. Ja, stonden die dingen op. Nou was de topsnelheid van het ding ook niet alles. Ook zijn 2.4 diesel, geen turbo erop en zo. Dat is niet geweldig hoor. Maar dan kun je zonder, tenminste als hij dan wel op 4x2 staat, dan kunnen we wel gewoon 130 rijden. Toen mocht hij nog, maar goed. Dat is weer een ander verhaal. Oké, okay. Vrijloopnaven dus. Of van die autolockers. Ja, die heb je ook, autolockers. Maar daar heb ik slechte ervaring mee. Die had ik op mijn Hilux zitten, of op mijn patrol, en die ging kapot. Ze dus sprongen op een gegeven moment heel de dekseltjes ook knal eraf. Heel dingen uit elkaar. En dat is vervelend, want er komt natuurlijk altijd vermogen op het moment dat het nodig is. Dus als je in de moddergat staat. En dan sta je daar zonder vierwielaandrijving in de moddergat. Dan zit je echt maximaal vast natuurlijk. Hè? Ja. Ja, ja. Mooi. Hij is toch van plan vandaag los te gaan. Very nice. Boordplaat. Zo. Deze die zit gewoon handvast. Dit is namelijk degene die de lagers opsluit. Die zit er nooit heel vast. Daarom zit er eigenlijk altijd een borgplaat bij. Alleen hier hadden ze ook een contramoer nog erbij zitten. Dat is natuurlijk wel ultra degelijk, maar ja. Er komt ook al muziek in. Kijk, dat bedoel ik. Kijk, is goed. Dan leggen we deze er terug op zo. Kan daar in ieder geval geen vuil in komen. Ik denk dat hij gewoon een beetje gemotiveerd moet worden. Zo. Kijk. Hugo, dan heb ik eigenlijk even die slagtol nodig voor jou. Is goed. Ja hoor. Zo. Dit, ja, daar moet je gewoon een andere voor hebben. Borgveer van de steekas. Als we deze nou eraf halen, kunnen we daar de steekas eruit trekken. Klik. Hebben we. Oeh, met tandjes ook zelfs. Nou kan deze eruit als het goed is. Dat is jou. Hey. Zo'n blikken plaat met hier de. Nou. Is geen eer meer aan te halen, daar moeten we een andere voor hebben. Hoho! Hey, kijk eens wie er is. Goedemorgen, ik ben er weer. Daniel uit Nieuw-Leuzen. Ja, we hadden jou bijna niet herkend zonder de Humvee.
Nee, nu ben ik zonder Humvee. Ja, en dan was net een nieuw project klaar eigenlijk. Toch helemaal gepantserd en alles. Ja, ik heb een nieuwe Humvee gebouwd, helemaal vol gepantserd. Daar kom ik nog een keer mee langs. Maar nu kom ik wat ophalen. Ja, inderdaad. Ja, want die Humvee was klaar. En daar gaan heel die berichten maar. Hij zei, ik zoek eigenlijk een nieuw project. Nou, we hebben natuurlijk nog best wel wat projecten staan die eigenlijk niet helemaal af zijn. Waaronder de Luas. Hè? Ja. Ja. Daar moet eigenlijk nog een keer een kenteken op komen. Remcilindertjes was ook nog even een dingetje. Moest eigenlijk vervangen worden, bijladen. Wat deze kleine dingetjes. Ja, dat wordt ondertussen driftig geschroefd daar. Hugo die weet van geen ophouden. Die heeft helemaal zijn roeping gevonden. Ja, daar is die, de Luas. Hier staat die, de Luas. Ja, we hadden toevallig laatst over projecten die eigenlijk videotechnisch ver klaar zijn. Deze die staat eigenlijk al een hele tijd gewoon te staan. En we hebben allerlei andere projecten waar mensen veel harder op zitten te wachten tot we ze afronden. Maar dit moet eigenlijk ook afgewerkt worden. En ja, dus dat was eigenlijk, kwam eigenlijk heel goed uit. Ja. Ja, dus, en dit is wel is voor jou bekende materie ja, ook wel. Ja, ja, ik heb een zas gerestaureerd. Vanaf de grond af aan. Ook motor, alles uit elkaar gehad. Een kennis van mij die heeft ook nog een Luas, alleen geen amfibie, maar gewoon een militaire versie met een huifje. En zodoende hebben we ook wat onderdeeltjes, dus kunnen we deze weer top voor elkaar maken en hopelijk met een kenteken. Nou, dat zou geweldig zijn. Dat is echt leuk, want dan heb je ook dan echt een kunnen mee rijden. Mee, inderdaad. Ja. Ja, dan is het ook de bedoeling dat hij daarna eigenlijk weer terugkomt. Dus, dan kijken we even, hè, want dat is natuurlijk sowieso een heel leuk ding om een beetje mee rond te toeren af en toe. Dus ik denk dat we hem zo even gaan uitgraven. Even een paar motorblokken naar buiten, heftrukken, dus moet het in de weg staan. Ja, maar die kan rijden, hè? Die kan gewoon starten. Dus dat is luxe, hè? Dat is gewoon starten en op zij rijden. Daarom, nee, die moest. Zonder olielekkage? Ja, als je de PTO niet aanzet, dan blijft het goed. Dan valt het wel mee. Dus dat veel olie zal er onderhand niet meer in zitten, denk ik. Dus. Ja, en we hebben net gewoon nog een pakketje geleverd gekregen. Zo. Die ontbreekt nog op de herfst. Oh, daar liggen mijn handschoenen nog. Ja, dat klopt, die heb ik nou ook laten liggen. Hé, maar wat ligt er ook op de herfstruc? Kijk hier dan. Dit hebben wij dus geleverd gekregen van HBM. En ja, dit komt echt super goed van pas. Want we hebben best wel wat straalwerk natuurlijk. Ja, dus maak hem maar ook. We hebben best wel straalwerk natuurlijk. En met de stralen is het toch altijd wel een beetje een probleem dat er best wel veel stof in die straalkast komt te hangen. En de herrie van de afzuiger is ook niet zo prettig. Het is net een mini-atoombom. Ja, kijk. Maar dit is dus een cycloonafzuiger. Voor bij de straalkast. Dus je zou en beter afzuigen en volgens mij is hij ook nog iets stiller. Dat zou luxe zijn als dat zo is. Maar ik denk dat we die dadelijk eventjes moeten gaan installeren. Dus, ik ben echt verschrikkelijk benieuwd. Ook wat voor verschil dat hij gaat maken. Ja, wat hij inderdaad ook doet, hij vangt ook nog het straalgrid op wat je weer terug kan gebruiken. Dus hij filtert echt het stof er ook uit. Ja, dit is een cycloon. Nou, hoe werkt dat nou? Eigenlijk een heel simpel principe. Je hebt hier in het midden heb je een aansluiting. Kijk, hier zo. Daar zuigt hij de lucht langzaam zo. Nou, vervolgens, hier zit de aansluiting aan de straalkast. Daar gaat dus de lucht met stof gaat hier naar binnen. En je ziet het, dit is een soort van slakkenhuisachtig ding. Dus hij komt hier zo woep aan en dan begint hij rond te tollen. En eigenlijk al het stof en de vaste deeltjes en zo, die vallen hier naar beneden. En die verzamelen zich hier onderin. En de lucht die gaat hier door een buis. Kijk, want die buis loopt door, hè. Die buis zit zo een stukje hier naartoe. Ja, die zuigt daar de lucht er eigenlijk in. Dus zo scheidt hij dus eigenlijk de zwaardere dingetjes uit de luchtstroom. Nou denk ik eigenlijk dat hij hier misschien het straalgrid verzamelt waar je nog een keer kan gebruiken, denk ik. Omdat dat wat zwaarder is. En ik denk dat hij in die hele unit die we hier in die doos hebben zitten. Dat is volgens mij, daar zitten gewoon ook filters in en zo, vermoed ik. Dus, maar laten we dat zo eens uitpakken. Ja, daar zit die cycloon eraan. Ja, en hier gaat hij aan de straalkast. Nou ben ik benieuwd. Want ik denk dat we dan een slang nodig hebben of een buis. Ja, een grotere aansluiting nog moeten. Net zoals van zo'n droger of zo'n slang, zoiets. Ja, ja want ik denk dat die aanzuiging die er nou is, ja, die is trouwens ook wel groot, denk ik hoor. Twee mooie haren.
Dus even kijken, verwacht. Ah, kijk hier. Kijk eens. Dat is het. Hé, hey, maar dat zijn best lange slangen ook wel. Zie ik. Zo, oh, wat een filter, joh. Moeten kijken. Kun je hem hier buiten onder een afdakje zetten. Ja, we kunnen hem sowieso. Zo, hier. Brrr. Een hele doek met is dat gewoon. Ja, kijk hier. Waar zit hij? Motor, ja, dat is al een. Dat is een flinke waaier. Inderdaad. Oh ja, slangklemmetjes. Dat zijn gewoon bevestigingsmaterialen. Dat is voor de muur? Oh nee, dat is voor de straalkabine zelf, denk ik. Die staat daar. Ja, ik denk dat dit. Die kan hier. Oh, dan kun je hem op afstand. Ja. Hier zie je de werking van een cycloon. Kijk, dan gaat hier gaat die lucht in, dan gaat er rondspinnen. En dan vervolgens valt het hier eruit. Hier, zo zit dat. Even kijken, een hoerslangklemmetje. Die is groot. Ja, dat is mooi, hè. Kijk, er zit ook tochtband bij. Dan kunnen we de aansluitingen mooi luchtdicht maken. Zien hem hier strak tegen elkaar plakken, want anders dan werkt het natuurlijk niet. Oké. Laten we. Pas op, we gaan hem aansluiten, Hugo. Als de afsluiting is. Hé. Hey. Oeh. Dat is fijn. Oh, kijk hier! Die zwaarste partij. Die slang die wegkomt. Oh, hier! Als je nou deze dicht doet. Ben ik benieuwd. Ja, hier. Ja, hier, die handschoenen die worden ook zelfs. Ja, dit is een goeie, hoor. Zo, maar je ziet, hier met te kijken. Je kan maar kijken naar die slang. Let op, hè? Zo. Dat leeft je ook. Ja. Zo. Ja, en nou moet je weten, het gat in de straalkast, dat is nou nog maar zo. Dus die wordt echt behoorlijk belemmerd. Die zou best nog groter kunnen maken. Dan trekt hij nog meer lucht erdoor. Maar ik denk dat we het eerst zo eens even moeten proberen. Maar het geluid is echt veel fijner. Oh. Ja, die andere was. Ja, die was echt verschrikkelijk. Het geluid was echt niet fijn. Deze kun je nog stiller krijgen als je dit. Ja, naar buiten toe. Ja, naar buiten. Ja, inderdaad. Ik weet ook niet precies in hoeverre hoe ver die weg mag staan. Oh. Want anders zouden we zelfs nog voor kunnen kiezen om die buis iets langer te maken. En dan misschien toch wat na te zetten of zo. Of misschien net achter de muur. Rioleringbuis. Ja. Je voelt. We hebben ook nieuwe handschoenen besteld, maar je voelt door de kiertjes van de handschoenen voel je gewoon de lucht erin getrokken worden. Nou, ik zal even extra stof maken. Waar zat stof weg? Heel aardig. Alleen had je echt dat stof naar buiten kwam als je hem opendeed. Nou zie je het stofje gelijk weggaan. Zo. Hey, maar dit is een goede upgrade. Dat is echt vooruitgang, hoor. En ook echt precies op het goede moment, want we hebben best wel straalwerken liggen. Ja, inderdaad. Nu. Ja, maar dit is wel geweldig. Het is echt het grootste probleem van het stralen was steeds. Ja, dat je gewoon niet meer zag wat je aan het doen was. Dan moet je echt die klep open doen om even gewoon je werkstuk eruit te halen. Om even te kijken. Oh, je zit allemaal nog kantjes die nog niet goed zijn. Nou, dan doe je hem weer terug en dan begin je te stralen. En mee is de ene stofwolk en zie je helemaal niks. Maar dit, het lijkt wel dat hij het goed bijhoudt. Dus we gaan daar het grit erin doen en dan. Dan gaan we ze echt even goed testen. En het geluid, echt een grote verbetering. Want er staan wel dezelfde stickers op als op dat andere ding. Maar dit scheelt wel veel. En hij kan ook dichter tegen de kant aan nu. Want dan hangt het ding er niet aan de achterkant. Ja. Nee, ja. Jawel, maar het ding was. Dat klopt, dat ding zat erachter. Nee, hij kan nou niet verder meer. Helemaal die oude was inderdaad. Als we hier een gat door de muur zouden maken. En we zouden hem hier achter zetten net. En dan kunnen we met die kabel, die kunnen we gewoon door de muur heen geven, ja, die is wel lang genoeg zelfs. Dan staat die gewoon hier. Ja, dan moet je toch maar eens een stuurfoutje maken met de T69, hè. Ik denk dat we hier gewoon even een gat erin moeten zagen, gewoon daar. Mooi daar, precies waar het ding staat zo. We gaan een boterhammetje eten, joh. Oké, laten we dat doen. Je zit er zo in dan. Ja, maar eens. Maar dat is goed, hoor. Zo blijft ons straakrit ook langer goed, want al het stof wat je opzuigt, dat is eruit. Wel kan de camera. Kijk eens, hoe mooi schoon dat het nou blijft hier. Ja, stopt gewoon niet. Oh, zie je dit dan?
Dit is pas echt fijn werken dan, hoor. We frituren hem gewoon eraf. Zo. Komt hij al. Zo gewoon. Nou, nog niet. Nou wel, huppatee. Perfect. Ja, die moeten we nog even een beetje schoonmaken en goed afplakken. Dan kan die ook gestraald worden. Waar is hij dan? Nodig. Deze lijkt mee. Ik zal deze keer wel een bril meenemen. Dat is eigenlijk wel nodig. Dit. Daar. Het scheelt dat we deze niet meer hoeven te gebruiken, dus ik kan ze ook gewoon op de kop slaan. Scheelt makkelijk. Huppatee. Nou, hier nog. Hey Paul! Die BMW van jou is daar klaar? Ja, even de wielen eraf. Mooi! Ik kom eraan! Ja. Hier een stukje ja, voor, net voor de demper. Oh, dat heb je vakkundig gemaakt houden. Nou, waar zit die, waar moet wat aangelast worden? Dan zit hier die houder, hier. Deze hier. Dat is aluminium, hè? Nee, dat is alleen de hitteschild. Ja, ja. Ja, daar hebben ze al liggen te vies peuken, maar die hebben het niet voor elkaar gekregen. Ja, maar eigenlijk de enige goede manier hier is dat je heel die demper weghaalt, denk ik, en de auto echt eventjes op zijn kant zet in een stuk. Ja. Dan krijg je zo niet meer. Dan kun je alleen nog meer vastschijten, ja, maar dat gaat zo niet lukken, joh. Dan pak de Atlas er maar even bij. Ja, dan. Een boutje uitboren en een draadje tappen en weer een nieuw boutje. Oh, maar dat is gewoon een draadtuint waar normaal dit ding aan vastgeschroefd zit. Ja. En ze hebben geprobeerd het beugeltje eraan te lassen. Ja. Oh. Ja. Zo. Eerst even koffie doen. Fabrieksnieuw. Dan hoeven we hem niet plat te rijden. Ja. Ja, perfect. Nou, dan kan hem daar gewoon met de originele steun vastschroeven weer. Precies. Even een bakje koffie, koelt hij af en dan ja, even een beetje. Meen je erop zetten, ja, dan hou je er uit. Ja, en wat heb je allemaal gebouwd, Hugo? Hier kan je stoel mee maken en hier kan je lekker opzetten. En dan kan je hiermee grassen of die het doet. En, dan kan je, en dit is een schroefdraaiertje of je nog harder gas kan geven. Hoppatee, dat hij nog harder gas kan geven. Hij heeft de wieltjes aangeknutseld, hè. Hij vertelt van alles, maar hij vergeet de wieltjes, ja. Hij wil de wieltjes hebben, die heeft die vastgeschroefd daar en die was niet hele boutjes. Dit is rem. Ja, maar het is een kunstwerk, hè Hugo, toch? Kleine knutselaar. Ja, zo'n vader, zo'n zoon, hè. Even een momentje brandwacht houden natuurlijk. We hebben net daar gelast. En dat is wel de kokerbalk. Dus eigenlijk wordt die hitte niet meteen naar binnen doorgegeven naar de bekleding. Maar dat is echt een gouden tip. Als je aan een auto last, kijk even altijd aan de andere kant wat er zit van het plaatwerk. Dus als je gaat lassen aan de bodem, haal de vloerbedekking weg en zo. En denk niet, oh, er zit een stuk kabelboom, dat valt wel mee. Nee, dat valt niet mee, want dat vliegt in de fik en dan begint als malle te branden. En meestal kun je er ook niet fatsoenlijk bij om het te blussen als het ergens binnen in de kokerbalk is of zo. Maar dit was wel precies zo'n momentje, hè? Je bent klaar met lassen en je zegt, we gaan koffie drinken. Ja. We en dan weglopen. Ja, het is wat het is nou een rookpluimpje is, dat kan dadelijk een brandje zijn. En ja, als die bekleding helemaal aan het fikken is, dan
Ja, dan is mensen klaar. En dan kan, als je het dan blust, dan is de schade nog beperkt, lijkt dan. Dan is alleen de bekleding weg, maar ondertussen heel de kaalboom achter alles afgefikt en zo. En dan is het, ja, dan valt de lak eraf. En dan is het janken. Het is koffie. Kijk hier dan. Wat van dikke. Oh, het is steeds brutaler, die paal. Ja, moet op hoor. Daar, start ik hem. Eigenlijk. Oh, kom eens even. Dat, ja, dat scharnier moet erbij. Ik denk dat ik gewoon even erin moet gaan staan. Anders lukt het denk ik niet. Oude vochtranden die ik ooit had. Heerlijk. Glas, maar ook die reflector was helemaal stuk. Ja. En toen heb ik met aan de hand van het nummer kwam ik erachter dat het gewoon een Golf 2 koplampje was wat ze erin gebouwd hebben. Ja, nou, dat werkt mooi. Ja, ja, dat was wel knutsel. Ik denk om af te stellen is misschien nog wel even een uitdaging hoor. Kijk, als je hem uitzet, dan gaat hij gewoon uit. Ja, hij gaat uit waar je hem uitzet. Ja. Dus dat is in principe ook al APK afkeur. Maar dan kun je zelf van deze heeft daar in de schacht. Dus met van die speciale vloeistof is op de test. Oh. En dan ook, dan is je ook gelijk geconserveerd. Waarom is zo erin hebben, denk ik? Wat betekent? Luister, luister. Dit is echt een turbo aanhouden. Nee. Oh, helemaal niet juist! Het is het. Dat is mooi, hè? Dat is goed. Hoor je dat? Ik kan het gewoon nog iets vertellen, terwijl de... Je moet alleen hier een handschoen opleggen. Ja. Nee, maar dit is zo relaxed, joh. Ja, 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 ja. Eerst was het gewoon echt heel vermoeiend ook, gewoon omdat je eigenlijk niet kon zien wat je deed. Maar nou is het echt gewoon... Dit vind ik nou ASMR. Kom, laat mij nou even een stukje. Zie je al die wolken stof die naar buiten komen? Ha! Nee, want die zijn er niet. Kijk hier dan. Oh, maar dit is zo'n feest nou. Je kunt nou veel efficiënter stralen. Het scheelt zoveel. Eruit zetten. Ja, dit is echt geweldig. Dit apparaat heb je echt nodig bij een straalcabine eigenlijk. Er zat een afzuiging op. Maar die ging zo snel vol zitten. Er zit alleen zo'n filterelement in. Ja, die ging gelijk vol met van de stof. Dat was echt een hele korte tijd en dan zoog je er bijna niet meer af. Maakt heel veel herrie. Doordat hij dus snel vol ging zitten. En omdat hij natuurlijk, hier zit echt veel grotere motor in. Dus die blaast er veel meer lucht doorheen natuurlijk. Dus hij zuigt echt goed het stof weg. Waardoor je echt gewoon je werkstuk kan blijven zien terwijl je aan het stralen bent. En dat is echt onmisbaar. Dus op een gegeven moment, dan, als je met de andere ding aan het stralen was, ja, dan heb je zoveel stof in die cabine hangen. Je ziet gewoon niet meer wat je doet. Op een gegeven moment ben je echt een beetje gewoon op de tast aan het stralen. En dan moet je steeds die klep open doen om te zien waar je dan nog niet geweest bent. Ja, dan komt er meteen een stofwolk uit, want dat stof blijft dus daarin hangen. Ja, dit is wel echt
Ja, nou stralen gewoon leuk. En hij is ook veel stiller. Het geluid is echt niet hinderlijk of zo. Dit is gewoon een rustig geluid eigenlijk. Ik moet zeggen, dit ja, echt grote vooruitgang. Laten we even kijken wat er nu al in het cycloon terecht gekomen is. In het potje hier zo, hè. Dan vangt hier dus. Kijk eens. Zo. Maar dat is echt stof, toch? Dit is echt stof. Dit kunnen we zo weggooien. Kijk eens aan. En wat we eerst deden om toch een beetje zicht in de cabine te houden, was hier gewoon dit licht uit doen. Dat hier in de gang donker was, dat enige licht uit de cabine kwam, dan kon je nog iets zien. Maar nou, het is echt... Laten we kijken hier bij het filter. Ben ik ook benieuwd naar. Zou die daar... Oh, hier. Zit er helemaal niks. Zie je dat? Gewoon in de cycloon haalt het beest er al uit. Ja. Ja, het zal wel iets gedaan hebben misschien. Nou. Fijn stof. Ja, ja. Niks eigenlijk. Hier zou toch een zware spul neerkomen dan? Nee, onder in de emmer denk ik, of? Ja, nou, dat was gewoon de stobber hoor, wat eruit kwam. Hij zuigde echt gewoon stof weg. Ja. Dat emmertje heb ik net al weggegooid. Maar er zat best wel veel in al. Maar ja, dat moet ook wel, want hij zuigt het eruit. Dus. Ja, maar dit is al gebruikt grit, hè. Als je nieuw grit had gepakt, dan was dat minder geweest, denk ik. Nou, maar het is ook wel goed, want doordat hij de stof zo goed afzuigt, is het ook weg. En dan kun je wel langer met je straalgrit doen. Precies, want op een gegeven moment zit er heel veel van de stof in je straalgrit. Mm-hmm. Nou, dat heeft gewoon niet meer genoeg massa om zijn werk te kunnen doen. Want dat is natuurlijk zoals stralen werkt. Je blaast met flinke kracht van die stukjes grit, blaas je op het oppervlak. En die slijpen dan vervolgens de rotzooi eraf. Maar als er op een gegeven moment heel veel van het stof in zit, kijk dat lichte spul wat hier ligt. En ook hier aan de zijkant hoopt het zich een beetje op. Ja, dat lichtere spul. Ja, daar heb je niks meer aan. Dus dat is goed als je dat kunt afvangen. Ja. Kijk, we wilden hem even aanzetten, maar dan gaat het zo met de kabel is eraf. Dus. Maar iedereen kan het terugkijken in de video's. Dat was echt een heel vervelend geluid. Nee, dat hoort zo. Dan kan hij eruit getild worden. Hè? Alleen die vlogen mooi is naar de ballen. Ja, deze zit wel vast. Ah, ja, hij kan ook niet omhoog, want hij zit daar onder. Ja, het bankje waait niet weg, want hij kan ook niet naar achteren. Dus nee. Er gebeurt niks mee. Nee, kijk, en op deze manier... dat scheelt je een boel wind. Ja. Ziezo! Nou, de Lua staat erop. Ja, Daniel. Ja. Ik ben benieuwd of het allemaal goed gaat met kenteken en zo. Want je gaat de kenteken regelen. Dus... Ja. Ja, super. Gaan we naar de RDW. Ai. Spannend. Ik zou zeggen, hou me op de hoogte. Ja, komt goed. Alvast helemaal bedankt voor de moeite natuurlijk. En dan binnenkort dan zien we hem weer terug. Ja, nou, dat zou mooi zijn. Super. Dus hopelijk met kenteken. Zo, ja, inderdaad. Dus, ik zou jou nog die foto's doorsturen van die andere Lua's in Nederland met kenteken. Ja, heel goed. Want dan kunnen ze bij het RDW die gebruiken om... voor de gegevens en dan weten ze dat er al in bestaat. Ja, dus, ja, inderdaad. Ja. Oké. Okay. Hey. Daarmee zijn we ook aangekomen bij het einde van deze dag. Ik moet eigenlijk weer een tractor aantrekken volgens mij. Die is stilgevallen. Hé, Hugo? Ja. Ja. Ja, inderdaad. Dus, ja, Paul, jij bedankt voor jouw assistentie. Ja, jij ook. Hartstikke bedankt voor jouw assistentie. Ja, precies. Je uitlaat hangt ook weer vast. Ja, dus we hoeven hem niet plat te rijden met de tank, deze BMW. En als mijn uitlaatje ze doet, dan kan ik daar nog mee rijden. Oh ja, nou, dan kan daar ook nog zelfs. Ja, helemaal goed. Hey, jullie allemaal, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video. En tot de volgende. Houdoe.